Duitsland is de belangrijkste handelspartner van Nederland. Export vanuit Nederland naar de Bondsrepubliek vormt het kwart van de totale Nederlandse export. Belangrijke Nederlandse producten in Duitsland zijn kaas en bloemen. Wie is dit? Hij is Duits. Het is voor die uitwisseling van school. Hij blijft 2 weken. Welkom in our family dan maar. Etty. Nice to meet you, Etty. It's a situation. Who the fuck is deze pretty boy? For all you rock stars, rock stars. Just you, your body, and nobody else. Das ist sehr wichtig, Etty. So glad I met you, Irwin. Isn't that the most fulfilling thing in life, Ebert? Helping others? Laat mij het even doen. Alles niet op, man! Maar wat veel mensen niet weten, is dat de frikandel wel degelijk een voor- en een achterkant heeft. Kijk maar. Een stompe kant en een snijkant. Kun je het zien? Stompe kant, snijkant. Dat is leuk, hè?